we merken wel dat de beveiligingsmarkt behoorlijk op knappen staat. En ik verzoek echt wel, wat je nou in de media is, dat er echt wel een probleem aangeeft in de komende maanden. Het gaat dan vooral om de grotere evenementen waar beveiligers met een certificaat nodig binnen. Ook de gemeenten Noord-Est-Friesland en Dantemediel staan een soort in contact met organisaties die het op dit stuit dreig hebben om de beveiliging rond te krijgen. Het kinderen inderdaad echt bij u zaken op aankomen dat evenementen net terug kunnen gaan. Hè? Maar dat zal dan ook weer in samenspraak met de organisatie gaan. Hè? Want die vrijwilligers die willen echt het beste. Hè? Die willen echt dat evenement gewoon veilig verreent. En die zorgen ook in, normaal hier weg beveiligers, dus die moeten we nou ook inzetten. Op het moment komt het erop deel dat beveiligingsbedrijven haar vaste klanten verzorgen met de middels die ze hebben. En dat is soms al een poepentoer. We hadden een hele grote kopzorgen van, om het al zelf ook rond te krijgen. Want de groei bij ons is ook gigantisch. We zien gewoon een verdubbeling van de omzet. Maar tot nu toe redden we het nog op. Alleen een hele grote aanvragen krijgen van u geen offerte, maar wel een nette mail van dat wij het net weer met je kennen. Al met al lijkt het een enorme samenloop van omstandigheden. Alles mij weer, dus wol ik weer terug. Er binnen een soort beveiligers uit de branche stapt en de nieuwe onwask die is nog in opleiding. En dan hebben we het nog net eens over de kosten hoorn. Dat wij hier niks west en de kosten ben wel omheen. Ik als beveiliger in 16 ben ik qua oertarief ook aardig omheen. Verkeersregelaars ben omheen qua oertarief. Dus het kniepert hem in die dwarpen zelfs wel in de financiën.